Welkom kijkers bij Pottenkijken. Normaal gesproken gaan wij naar een restaurant toe om de kok daar te ontmoeten. Maar vandaag hebben we een thuiskok. Dus die komt bij mij aan huis. En vandaag is dat Yassine Hadouchi. Daar komt hij al aan. Hey Yassine. Goedemorgen. Hi. Goeiedag. Hoi. Hoi, hoe is het? Hi. Alles goed? Wij kennen elkaar al jaren. Hij is hier kind aan huis. Wat ik heel fijn vind, want Yassine kan heel lekker koken. Vandaag gaan we een lekkere voorgerecht maken van een steak tartare. Oh, lekker. Een moderne steak tartare zelfs. Op basis van vat de van, ras al hanout en kokos met red curry. Klinkt goed. Dat zijn allemaal Marokkaanse specerijen, of zijn het kruiden? Vooral ja, specerijen ook wel. Een Marokkaanse touch. Ja. Maar ik heb zeg maar een eigen twist erin gegeven. Een 2.0 versie. Yassine, gezellig dat we hier weer zitten, want dat hebben we al vaker gedaan en dat je hier kwam koken. En ik vind het altijd heel erg lekker, omdat het zulke andere smaken zijn. Want je kookt echt met Marokkaanse invloeden. Klopt. Vanwege je achtergrond natuurlijk. Exact. Ja, mijn ouders die komen natuurlijk uit Marokko. Ik ben zelf geboren in Klingen. Ja. En ik heb van mijn moeder eigenlijk wel de Marokkaanse keuken wel hier en daar geleerd. Ze was ook altijd een grote leermeester binnen de Marokkaanse keukens voor mij. Ja, dat geloof ik. Ja, en dat heb ik altijd meegenomen ook in mijn leertraject. Om ook altijd toch mijn trots van Marokkaanse stijl te laten zien voor de mensen, maar ook qua smaken, die je kan combineren met klassieke Franse keukens. Ja. De steak tartare wordt zelf aangemaakt, gewoon heel klassiek. Met kappertjes, augurkje, shallotje, die we zo meteen dadelijk gaan snipperen. Aangemaakt met mosterd, Worcester en een lekkere mayonaise. En natuurlijk dan met peper en zout. Yassine, ik zie hier van alles staan. Het meeste ken ik wel, maar ik zie hier iets dat... geen idee wat het is. Dat is een moesje van vat de van. Aha. En een vat de van is eigenlijk een currysoort, familie van een currysoort. En heeft ook zowel een klein pittigje erin. Dus dit lekkere moesje krijgt zo dadelijk een mooie body met het steak tartare. Aha. Nou, we zijn benieuwd. Nou, dan beginnen we natuurlijk met het snijden van het steak. Ik heb daar een ossehaasstuk voor nodig. Zo, dat is een mooie. Kijk, ik heb het steak. Het is heel belangrijk dat natuurlijk een mes heel scherp is. Dus snij we in plakken. Dan snij ik hele fijne reepjes. Nou, dat is inderdaad heel fijn. En dan snijden we En nu ga je van julienne naar... juliennes, ja. mooie blokjes. Brunoises. Brunoise. Ja. En dat mag best wel fijn zijn. Ja. En stel je doet dit in een hakkertje, dat gaat veel sneller, maar dan krijg je niet dit effect. Klopt. Het ding is, zeg maar, als je het in een hakkertje doet, dan maai je het vlees helemaal kapot. Ah ja, ja. Dan krijg je een soort... ik wil de kwaliteit zien echt wel van het vlees. Ja. Ik weet nog van je afstudeerproject, ik weet al niet meer hoe lang het geleden is, maar daar had je echte gerechten met een Marokkaanse touch die zo bijzonder waren. En volgens mij ben je daarom ook zo goed geslaagd destijds. Klopt. Ja, ik heb natuurlijk mijn opleiding afgerond op de Kaspijks Academie in Breda. En dat was inderdaad een chefproject. En toen was hij er ook gezellig bij. Ik mocht komen proeven als publiek. Ja, en toen had ik een hoofdgerecht, dat was met kalfswang. Ja, dat is waar. Dat was met een kalfswang en dat was met rode bietensaus, maar er zat er ook specerijenjus aan vast. Ja. En onder andere ook de ras al hanout, daar werd er natuurlijk mee ingetrokken. En ja, dat was wel een heel groot succes. Dat was ontzettend lekker. Ja. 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 Het geeft toch, de Nederlandse keuken is ook lekker uiteraard en de Franse keuken is heerlijk. Maar de combinatie van beide vind ik zelf heel erg bijzonder. En dat maakt dat je ook op een andere manier naar gerechten kijkt. Bijvoorbeeld zoals deze steak tartare die je nu net gemaakt hebt. Ja. Maakt het erg lekker. Ja. Dan doen we het lekker. Het kommetje. En dan voegen we zo dadelijk de smaken aan toe. En welke smaken dat erin gaat,
is natuurlijk een shallotje. Ik snij hem lichtjes in. Snij het door de helft. Snij hem in. En snipperen shallotjes fijn. En dat gaat er rauw bij? Bij het steak tartare. En het steak tartare is ook rauw vlees natuurlijk. Klopt. Dus dat moet je altijd dagvers maken. Absoluut, absoluut. En je hebt natuurlijk ook veel verschillende soorten variaties met steak tartare. Sommigen doen er ook weer een beetje ketchup doorheen. Of dan vinden ze net iets wat zoeter, maar ook lekkerder. Sommigen gebruiken ook geen mayonaise, maar dan doen ze gewoon een ei door ja, dat kan erin. me uit Frankrijk herinneren met een ei. Ja, er zijn veel verschillende soorten variaties daarop. Dan doe ik grof, mag er gewoon bij, een lepeltje kappertjes. En dan komt er nog een gesneed augurkje erbij. Echte cornichons, hè? Lekker! Dat mag gewoon grof gesneden worden. Want je wil ook wel een bite hebben in het steak tartare. Ja, en dat geeft ook iets zuurigs ervan. Ja. Doen we erbij. Dan brengen we nog op smaak met mosterd. Een lepeltje mosterd komt erbij. Een lepeltje mayonaise. Wat zout. Mag best wel hoog op smaak gebracht Ik wou worden. zeggen, wat zout. Dat valt me altijd ook op koks die ik op tv zie. Yvette van Boven bijvoorbeeld, een erg leuke kok. Maar dan zegt ze, een snufje zout. En dan staat ze dan met die pot. En ik denk, meneer, mijn bloeddruk. Nee, het mag wel een gerustend body krijgen. Ja, dat vlees heeft natuurlijk wel smaak. Maar je moet de smaak omhoog halen met dat zout. Klopt. En dan voegen we fijn gemalen peper eraan toe. Beetje Worcester saus. Wat lekker. Daar moet je niet te veel van doen, denk ik, of Nee. wel? Nee. Het is altijd sterk van smaak, hè? Klopt. En dan is er natuurlijk een fijn gehakte peterselie. Heb je een schaar nodig? Oh, ik heb het al, Gemma. Oh, Ik heb hem al. Dit hakken we. je snijdt het. Je snijdt het. En daarna hak ik het vervolgens. Want dit mag best wel Oh, ja, fijn. dat is Hakken. hakken. Ja, En je zegt, ik heb mijn opleiding gehad aan de Cas Spijkers Academie. Je hebt daarvoor ook op verschillende plekken gewerkt, in verschillende keukens gestaan. Kun je daar iets over vertellen? Ja, ik heb mijn eerste jaar van de academie deed ik de BBA-opleiding. Dat wil zeggen werken leren. En mijn eerste leertraject was de Vosbunker. Dus er was een sterrenrestaurant op Koewacht. Ja. En dan moest ik een jaar doen om naar het tweede jaar te gaan van de academie. Dus je hebt een jaar ervaring nodig en dan ga je vervolgens weer door naar een ander leerbedrijf. Ja. En toen ben ik naar het Hotel Nassau. Dat is een 5-sterren hotel in Breda. En dat is ook een keten van Marriott Hotel. En dat had ook een Michelin restaurant in het hotel. Ja. En dat heette Liefde Gesticht. Vervolgens heb ik natuurlijk ook zomerperiodes of zomerstages gedaan, onder andere het Schulte, het Masmuseum van Antwerpen. Oh ja, in Antwerpen. Ja. Ja. En restaurant Poljon, daar ben ik wel begonnen. Ik wou zeggen, dat kan. Ik kwam toevallig Daar ben ik eigenlijk wel begonnen. Ja. Ik kwam van de week nog een foto tegen op Facebook dat wij daar kwamen eten. En Yassine is een vriend van mijn zoons, dus die kennen elkaar ook al jaren. Hij kwam hier ook al over de vloer. En van ruim 10 jaar geleden dat jij daar aan het koken was en wij kwamen eten, dat we jou nog even bij het toetje mochten aanschouwen. En samen op de foto zijn Dat was gegaan. heel leuk, Ja. dat was heel leuk. Dat kan ik me nog herinneren inderdaad. Dat Maar is al lang geleden. heel lang geleden, maar daar ben ik inderdaad begonnen. Restaurant Napoleon, daar ben ik ze ook ontzettend dankbaar. Ook mijn andere leermeesters. Maar bij Napoleon heb ik echt wel het vak wel geleerd. Het klassieke keuken. Ja. nou, dan voegen we de gehakte peterselie aan toe.
door. Zo. Dan heb ik hier natuurlijk het moesje van de Vadovin. Haal ik eruit. En leg ik vervolgens hierop, op het bord. Dat moesje dat had je al gemaakt. Dat vergt best wel wat tijd, neem ik aan. Klopt. Het moet ook allemaal, de smaak moet geïnfuseerd worden of ingetrokken worden. En wat zit daar allemaal in, Yassine? In de Van de Van zit dus een room in. De Van de Van zelf, dus specerijen. Ja. Peterselie. Klein beetje ras al hanout en kurkuma. Vandaar ook die gele kleur. Ja. Dat is geel wortelpoeder. Ja. Klopt. En peper en zout. En dan heb ik gel vegetal. Dat is echt een klein beetje een bindingmiddel. Oh, Ja, van zo van gehoord. gelatine eigenlijk, maar Ja, dan ja. op een natuurlijke, meer echt een natuurlijke wijze. En de gelatine wordt natuurlijk van een beendermerg. beendermerg. Ja. En de salsa, of in ieder geval de gel vegetal, wordt gemaakt van algen. Agar. Algen. Ja. Ja. En dan doen we, stikt het er mooi op. Bouw het eigenlijk op tot een mooi taartje. Zo. En dit bewaren we. En dan pak ik mijn mooie twee krokantje. En die is ook gemaakt van de Vadovin. Oh. En wat zit hier dus in? Voor de tweeën gebruiken we natuurlijk boter, poedersuiker, bloem en Vadovin specerijen. Dat is dus een heel dun deeg. Ja, klopt. Deegje wat je gemaakt Ja. hebt. Smeer je ook vervolgens uit op een malletje. En dan bak je dan in de oven. Oh, En dan haal je hem eruit en dan heb je echt een krokantje. prachtig. Ik dacht dat het zo'n ding was, zo'n ijzer wat je vroeger had om wafels Ja, mee te ja, bakken. Maar grappig, dat hè? gaat dus heel anders. Nou, die leggen we vervolgens hier mooi op. En dan pak ik het heerlijke saus van kokos en red curry. En wat hierin zit is kokosmelk, red curry, pasta, limoenblad en serré. Dus er komen helemaal fris smaken terug. En een klein beetje xantana. En xantana is eigenlijk maïzena bindmiddel. En dan voegen we vervolgens de peterselieolie aan toe. En dan doe je het mooi rondom de kokosolie. Dan hebben we hier de crumble van Ras El Hanout gemaakt. Dat is een Marokkaanse specerij met 12 verschillende soorten kruiden. Ja. Dat is en dus een mengsel Een eigenlijk. mengsel, Ja. klopt. En het is gemengd met, of gemaakt met bloem, suiker en boter. Ik noem het ook wel een 1, 2, 3 deegje, is dat. En Ras El Hanout specerij zit er dan doorheen. Dan bak je vervolgens in de oven. Ja. En tot 15 minuten en dan heb je eigenlijk een crumble. Ja, zoals je Ja. ook voor toetjes, zoete Ja. toetjes een crumble kunt maken, kun je dat ook met hartige spul natuurlijk. Klopt. En die doen we lekker hier naast erop. Kijk. Zo. En dit is dan steektaart 2.0 met Vadovin, Ras El Hanout, kokos en peterselie. Het mooie van zo'n gerecht is, het ziet er prachtig uit, maar waar moet ik nou beginnen? Ik zou zeggen, om het gerecht geheel te proeven moet je natuurlijk van alles wel een beetje pakken. Alles tegelijk? Tegelijk. Of wat zou jij adviseren? Ik zou adviseren om misschien eerst het krokantje af te breken. Je mag hem echt een klets opgeven. En dat is een zonde. Ja, juist. Gebeurt. Ja. Toch. We doen het Ja. allemaal door elkaar. En dan van boven naar beneden eigenlijk. Ja, want de Vadovin moes moet er ook bij natuurlijk. Het is ook nog een hele tour om dit netjes te doen op camera.
Ja, dit is die tartare die ik nog nooit geproefd heb zo. Ja, ik probeer er natuurlijk altijd zeg maar mijn eigen signatuur dish van te maken. Want ik hou ook niet echt van kopiëren en plakken naar andere chefs. Tuurlijk heb je altijd wel inspiratie van andere chefs of restaurants. Maar ik probeer altijd mijn smaken wel zelf te combineren. Ja, het is lekker pittig. Ja. En dan die saus, die is juist heel zacht van smaak. Ja. Ja. Dankjewel Yassine dat we mochten potten kijken. Weliswaar in mijn eigen keuken, maar dat jij het voor ons wilde komen koken. Ja. Want je bent immers kok aan huis. Klopt. Dankjewel. Nou, dat graag gedaan. En voor de kijkers thuis zeg ik bon appétit.